mij. Vandaag ga ik officieel mijn niveau verlagen, want ik speel vandaag met jullie de 4 beste twerk games. Vraag me niet waarom, maar ik heb mijn research gedaan. Ik ging googlen naar twerk games. En ik kwam op 4 hele rare twerk games uit. Ik weet niet of ze het doen. Smash alvast op een duimpje omhoog. En dan gaan we nu naar de allereerste game. Twerk Simulator HD. Vergeet niet HD, jongen. Oeh, wat gaan we hier verwachten, jongens? Zie ik daar nou Nicki Minaj? Hey, Nicki. Oké, we gaan spelen. Even kijken wat we hiermee kunnen vangen. Het ziet er wel heel erg goed uit. Zo te zien kunnen we deze kont hier voor ons bewegen met onze arrows of met de letter C. We beginnen eerst natuurlijk met de pijltjes omhoog. Oh ja, ik raak er zo opgewonden van, jongens. Oh ja, oh ja. Zou hier mensen echt opgewonden van raken? Het is gewoon een waterbed. Dit is gewoon een echte waterbed. And we can't stop. And we won't stop. Oh ja, doe het. Ik drink ondertussen mijn kopje thee. Dit is zo slecht, jongen. Dit is echt de slechtste game ooit. We gaan gewoon vragen stellen. Omhoog is ja, omlaag is nee. Ben jij fan van Nicki Minaj? Deze kont is fan van Nicki Minaj. Twerk jij over vreemde mensen? Nee, maar je twerkt wel voor mij. Ben je blij? Ik zie dat als een ja. Fuck deze game, ik ga dit niet meer spelen. Mighty's Twerk Ball. Ik weet niet wat ik kan verwachten. Ik moet bewegen met mijn pijltjes en ik moet op spatie klikken om te twerken. Oké, 3, 2, 1 en laten we beginnen. Twerk die shit. Wow, holy shit. Dat wil ik ook kunnen, man. Met mijn kont. Doe het nog best wel goed. We hebben gewoon al 20 keer onze bal laten stuiten op onze reet. What the fuck gebeurde daar? Oké, jongens, dit proberen we eventjes opnieuw. We deden het net best wel goed. Kom op, twerk Miley. Miley, jij stom figuur. We moeten onze record eventjes inhouden, jongens. We hadden gewoon net een record van 20 punten. Ik weet echt niet wat ik aan het doen ben, jongens. Dit is echt het meest vaag spel. Oh, zag die save, jongens. Thanks, Miley. Thanks. Jij bent echt mijn heldin. Oh nee, oh nee. Nee! Ik neem die opmerking terug. Kom op, Miley. Shake that ass, Miley. Shake that ass. You can do this. Oh, oh nee. Twerken met je kont, dat doe je zo. Oh yeah. We hebben 48 punten met het stom spelletje. En dat is nummer 1. 2, 3. Oké, Miley. You can do this. Het ziet er zo droog uit. Kom op, Miley. Shake that ass. Shake that ass. Hey, Miley, jij hebt een hele mooie kont. Nee, kut. Jij kijkt niet zo. Ik doe mijn best, oké? Laten we de bal balanceren op onze kont. En dat lukte niet. Ja, great. Ik wil sowieso een keertje de 100 halen. Laat me, Miley. Maak het niet moeilijk voor me. Maak het niet moeilijk voor me. Shoutout naar Miley Cyrus. Shoutout naar Miley Cyrus. Koop haar op iTunes. Deze video is niet gesponsord. Of wel. Of niet. Of toch wel. Balanceer het. Balanceer het op mijn kont. Oh nee. Nee. We deden het zo goed. Gaan we onze record inhalen. Onze record was 48. Kom op. We gaan sowieso de 50 gaan tikken. Shake that ass. Gebruik je kont goed, Miley. Gebruik je kont goed. Nee. Nou, Miley. Ik ben alsnog heel trots op je. Oké, jongens, de volgende game heet Dance Masta 420. Ik heb het gevoel dat dit een MLG game is. Ik heb geen flauw idee. En zo te zien kan ik ook allemaal dingen aanpassen. Nou, go David. You can do this. Oh, zo te zien moeten we dit bewegen. Oké, there we go. Oh yeah. Tik, tik, tik. Tik, tik. Ik heb geen flauw idee wat ik aan het doen ben. Dans, little piggy. Yeah, oh yeah. Oh yeah. Oké, dans. Oh, oh my god. Oh! Ik moet mij... What the fuck is dit? Ik snap het niet. Twerk, twerk. Oh my god! Twerk, twerk, twerk! Ik snap het niet! Het is te luid! Het is te luid! You was killed by the Illuminati. Ik snap dit niet! Fuck deze shit. Dit sloeg echt nergens op. De volgende game heet Nicki Minaj Ultra Realistic Super Epic Awesome Mega-Twerking Simulator. Oh, ik ben benieuwd. A few moments later. Dit is het, jongens. Zo slecht, jongens. Oh ja, go Nicki. Go Nicki Minaj. Fuck dit, dit kan echt niet. Super goede game, guys. De meeste mensen kennen zijn stijl van vroeger nog wel. Een doodnormale jongen met een swaggy afro-kapsel.